Het applaus, dat, oba dat moment, door de zaal galm, was niet voor haar, het was voor het wonder, dat ze zojuist had meegemaakt, toen een vrouw die door de wereld was verketen, haar verloren stem terugvond, en 300 levens veranderde met één enkel lied. Maar slechts 2 uur eerder was Clara de Vries slechts een onzichtbare schoonmaakster, die met haar karretje door de gangen van het Staatsschouwburg reed. Haar pasjes waren stil, berekend om de repetities op de grote podia niet te storen. Op 52-jarige leeftijd was ze een meester geworden in de kunst van verdwijnen, van ruimte innemen, zonder opgemerkt te worden, van bestaan aan de rand van het leven van anderen. Op die dinsdagmiddag, terwijl ze de spiegels van het hoofdkamertje schoonmaakte, luisterde Clara naar de vocalisaties van sopraan Vivian de Bruin, de ster van de opera La Traviata, die aan het eind van de week in première zou gaan. De kristalheldere stem van de zangeres drong door de muren heen, met noten die leken te dansen in de lucht als gouden vlinders. Clara stopte even, sloot haar ogen en liet de muziek haar meenemen naar een verre plek, waar de tijd leek te hebben stilgestaan. Hey, jij! De schorre stem van de artistiek leider, Marcel van Dijk, doorbrak het moment als een mes. We betalen je niet om hier stil te staan naar muziek te luisteren. Maak dat af en ga de toiletten in de kelder schoonmaken. Clara boog haar hoofd, mompelde en bijna onhoorbaar, sorry, meneer, en zette haar werk voort. Marcel was een man die zijn carrière had opgebouwd, door over de dromen van anderen heen te lopen, kunst tot product en talent tot handelswaar te maken. Voor hem waren mensen als Clara slechts onderdeel van het onzichtbare raderwerk dat het theater draaiende hield, onmisbaar, vervangbaar, irrelevant. Terwijl ze de trap afdaalde naar de kelder, voelde Clara het vertrouwde gewicht van de onbeduidendheid op haar schouders drukken. Elke tree was een herinnering aan hoe ver ze was verwijderd van wat ze ooit was geweest. Het echoen van haar stappen in de ondergrondse gangen klonk als een melancholieke melodie, een soundtrack voor een leven dat een schaduw van zichzelf was geworden. In de vochtige stilte van de kelder, tussen de keur van schoonmaakmiddelen en het verre geraus van de ventilatoren, stond Clara even toe dat ze kwetsbaar was. Ze leunde tegen de koude muur en sloot haar ogen en liet de herinneringen haar overspoelen als een onvermijdelijke kolf. 25 jaar geleden was ze Clara Mendes da Silva geweest, een 27-jarige jonge vrouw, met een stem die engelen deed huilen. Dochter van een arbeider en een naaister was ze opgegroeid met zingen in de kerkkoren van de buurt, waar haar stem opviel als een ruwe diamant tussen gewone stenen. Pater Jozef, die in zijn jeugd muziek had gestudeerd, was de eerste die het buitengewone potentieel van dat meisje met dromerige ogen herkende. Clara, mijn dochter, had hij gezegd na een bijzonder ontroerende repetitie, God heeft je een zeldzaam geschenk gegeven. Je stem kan harten raken, wonden hellen, levens veranderen. Laat de wereld je niet overtuigen van het tegendeel. Met een studiebeurs die ze had gewonnen na een auditie die de docenten van het conservatorium in tranen bracht, had Clara zich gestort op de wereld van de klassieke muziek. 5 jaar lang wijdde ze zich volledig aan haar vak. Studeerde ze zangtechniek, interpretatie, talen, muziekgeschiedenis. Haar stem kreeg elke maand meer complexiteit en diepte, als een wijn die rijpt in de duisternis van de kelders. De eerste keer dat ze op het podium van het Staatsschouwburg stond, nog als studente, voelde Clara dat ze haar plek in het universum had gevonden. De warme lichten omhulden haar als een knuffel, de perfecte akoestiek versterkte elke nuance van haar stem, en het publiek ademde met haar mee, hield de tijd voor haar stil, beleefde met haar elke noot die uit haar ziel sprong. Maar het leven, had Clara geleerd, heeft de wrede gewoonte om je vleugels af te rukken precies wanneer je klaar bent om te vliegen. De ziekte van haar moeder kwam als een stille orkaan, kanker. Het woord klonk als een doodvonnis, niet alleen voor mevrouw Carmen, maar ook voor alle dromen die Clara had opgebouwd. De behandelingen waren duur, pijnlijk duur, de studiebeurs dekte alleen het collegegeld,
en Clara moest werken om het huishouden te onderhouden en de medicijnen te betalen. Eerst waren het slechts wat bijbaantjes, privé-zanglesgeven, zingen op bruiloften in het weekend. Daarna, toen de situatie verslechterde, moest ze nachtelijke schoonmaakwerk accepteren om haar inkomen aan te vullen. De nachten zonder slaap, de fysieke vermoeidheid en de emotionele stress begonnen hun tol te eisen. Haar stem, ooit kristalhelder en krachtig, begon tekenen van vermoeidheid te vertonen. Het keerpunt kwam op een najaarsmiddag tijdens een zangtechniekles. Professor Albertini, een strenge Italiaan die mentor was geweest van grote namen uit de wereld van de opera, stopte abrupt het pianospelen midden in een oefening. Clara, wat gebeurt er met je? Zijn stem droeg meer teleurstelling dan woede. Je stem is anders, gespannen, geforceerd. Je ademt niet goed, je ondersteunt de noten niet. Het is alsof je bang bent om te zingen. De tranen die Clara maandenlang had opgehouden, vonden eindelijk een weg. Daar, in die kleine kamer met een vals gestemde piano en vergeelde partituren, stortte ze in. Ze vertelde over haar moeder, over het nachtelijke werk, over de vermoeidheid die zich in haar botten leek te hebben genesteld. Professor Albertini luisterde zwijgend, zijn blauwe ogen vol diepe begrip, die alleen iemand die vele gebroken dromen had gezien kon hebben. Mijn lieve Clara, zei hij uiteindelijk, het leven dwingt ons soms tot onmogelijke keuzes, maar weet dat je stem, je talent, niet zullen verdwijnen. Ze zullen op je wachten, wanneer je er klaar voor bent om ze weer op te zoeken. Mevrouw Carmen overleed op een winterochtend en nam niet alleen haar warme aanwezigheid mee, maar ook de laatste sporen van Clara's zangcarrière. Wat overbleef was een gebroken vrouw, diep in de schulden, zonder de kracht om verder te dromen. Ze verliet het conservatorium 3 maanden voor haar afstuderen, stopte haar partituur in een doos boven in de kast en nam een schoonmaakbaan aan in hetzelfde theater waar ze ooit had gedroomd te schitteren. 25 jaar verstreken als een film in slow motion. Clara trouwde met Robert, een vriendelijke maar ambitieloze man, die werkte als portier in een kantoorgebouw. Ze kregen 2 kinderen, Marcus en Letitia, die opgroeiden zonder ooit te weten dat hun moeder ooit een van de meest veelbelovende stemmen van haar generatie was geweest. Voor hen was ze altijd alleen maar moeder, de vrouw die theaters en scholen schoonmaakte, die moe thuis kwam en zelden over haar dag sprak. Robert overleed 5 jaar geleden aan een hartaanval, waardoor Clara volledig alleen achterbleef. De kinderen hadden hun eigen leven opgebouwd. Marcus was naar het buitenland verhuisd. Letitia woonde in een andere stad met haar man. Bezoeken waren zeldzaam, telefoontjes nog zeldzamer. Clara was een vreemde geworden in haar eigen verhaal, een figurant in het toneelstuk van haar eigen leven. Terug in het heden, in de vochtige kelder van het theater, veegde Clara de tranen weg die ze niet eens had gemerkt. Ze pakte haar schoonmaakmiddelen en ging weer naar boven, klaar om nog een dag onzichtbaar werk te verrichten. Maar het lot heeft soms zijn eigen plannen. Toen ze op de bovenverdieping aankwam, trof ze een kleine opstoot aan. Vivian de Brown stond in het midden van een groep mensen, duidelijk in paniek met haar hand op haar keel. Ik kan niet zingen. Haar stem klonk schor en wanhopig. Mijn keel zit helemaal dicht. De dokter zegt dat het een acute laryngitis is. Ik moet minimaal een week volledig stemrust houden. Marcel van Dijk liep heen en weer, als een leeuw in een kooi, de telefoon tegen zijn oor geklemd, op zoek naar een vervanger op het laatste moment. Clara wist dat het een bijna onmogelijke missie was. La Traviata was een technisch uitdagende opera, die niet alleen uitzonderlijke zangtechniek vereiste, maar ook een diepgaand begrip van het werk. Het was niet het soort rol dat je in 2 dagen leert. Dames en heren, zei Marcel, tenslotte de telefoon neerleggend en zich tot de groep wendend, ik zal de voorstellingen moeten afzeggen. Er is niemand beschikbaar die de rol op zo korte termijn kan overnemen. Toen gebeurde er iets buitengewoons. Vanuit het einde van de gang, bijna als een gefluister, kwam een stem. Ik kan helpen. Iedereen draaide zich om verrast. Clara had gesproken voordat ze had kunnen verwerken wat ze deed.
Haar hart klopte zo hard dat het door de gangen leek te echoen. 25 jaar stilte waren verbroken door een impuls die ze zelf niet helemaal begreep. Marcel keek haar aan, alsof ze een geestverschijning was. Pardon, zei u iets? Zijn stem had dezelfde neerbuigende toon als altijd. Clara haalde diep adem. Ze voelde haar benen trillen, maar ergens diep van binnen was iets ontwaakt. Het was alsof een deur, die tientallen jaren op slot had gezeten, eindelijk open was gegaan. Ik zei dat ik kan helpen, herhaalde ze, deze keer vastberadener. Ik ken de hele partituur van La Traviata. Ik kan de rol van Violetta zingen. De stilte die volgde was oorverdovend. Sommige mensen lachten nerveus, anderen keken haar alleen maar aan, alsof ze gek geworden was. Marcel schudde ongeduldig zijn hoofd. Mevrouw, hij keek naar haar naamplaatje, Clara. Ik begrijp dat u wilt helpen, maar dit is geen karaoke. Dit is een professionele opera. We hebben een getrainde zangeres nodig. Hij maakte een pauze op zoek naar de juiste woorden. Geen schoonmaakster die van muziek houdt. De woorden sneden Clara als messen, maar vreemdzinnig, in plaats van haar te laten terugdeinzen, maakten ze haar sterker. Er was iets in de publieke vernedering, in de automatische minachting, dat een kracht ontketende, die ze was vergeten te bezitten. Meneer Van Dijk, haar stem droeg nu een autoriteit die iedereen verraste, inclusief zichzelf, met alle respect. U weet niets over mij. U weet niet waar ik vandaan kom. U weet niet wat ik heb gestudeerd. U weet niet wat ik heb meegemaakt. U ziet mij alleen maar als een schoonmaakster, omdat dat is wat u wilt zien. De artistiek leider was duidelijk ongemakkelijk. Hij was het niet gewend om uitgedaagd te worden, zeker niet door iemand die hij hiërarchisch lager achtte. Goed dan, zei hij met een wrede glimlach, aangezien u zo aandringt, wat dacht u van een kleine demonstratie? Zing iets voor ons, wat dan ook. Maar wanneer u zich publiekelijk vernedert, wil ik dat u zich herinnert dat u het zelf gevraagd hebt. Clara sloot haar ogen even. Ze kon de blikken van alle mensen om haar heen voelen, sommigen nieuwsgierig, anderen amusant, de meesten beschaamd door de situatie. Maar in de stilte van haar gedachten hoorde ze een bekende stem. De stem van professor Albertini. Je stem zal op je wachten wanneer je er klaar voor bent om hem weer op te halen. Toen ze haar ogen opende, was er iets veranderd. Haar houding was anders, rechterop, zelfverzekerder. Haar schouders, die het gewicht van tientallen jaren van berusting droegen, rechten zich plotseling. En toen, zonder waarschuwing, zonder voorbereiding, zonder muzikale bekleding, begon Clara te zingen. De eerste noot die uit haar keel kwam, deed het hele theater stil worden. Het was puur, kristalhelder, doordrongen van een emotie die zo diep leek te komen uit de aarde. Ze had Addio del Passato gekozen, de meest uitdagende aria van Violetta, die alle pijn en alle schoonheid van het personage samenvatte. Addio del Passato bei sogni ridenti, le rose del volto sono palenti. Terwijl Clara zong, voelde ze zich herenigd met een deel van zichzelf dat ze lang geleden verloren was geraakt. Haar stem bezat niet alleen de perfecte techniek van haar jarenlange studie. Ze had er lagen van emotionele diepte aan toegevoegd, die alleen de moeilijkheden van het leven kunnen schenken. Elke noot droeg het gewicht van haar verliezen, de schoonheid van haar herinneringen, de kracht van haar veerkracht. Mensen in de buurt begonnen dichterbij te komen, magnetisch aangetrokken door die stem die de gewone klank transformeerde tot een heilig podium. Medewerkers van andere delen van het theater kwamen aangerend, denkend dat Vivian zich wonderbaarlijk hersteld had. Muzici van het orkest, die in een andere kamer repeteerden, stopten midden in hun stukken om te luisteren. Maar het was het gezicht van Marcel van Dijk dat de meest dramatische transformatie weerspiegelde. De man die haar enkele minuten eerder nog belachelijk had gemaakt, observeerde haar nu met een blik van absolute verbazing, zijn ogen wijd open, zijn mond half open. Het was alsof hij een geest zag, of misschien voor het eerst in jaren, een echt wonder aanschouwde. Toen Clara de aria beëindigde, was de stilte die volgde niet van ongemak, maar van eerbied. Het was het soort stilte dat alleen volgt op werkelijk transcendente momenten, wanneer iets groots ons gewone leven even raakt.
De eerste die begon te applaudisseren was Vivian de Bruin. Zelf ziek, zelfs met haar heese stem, naderde ze Clara met tranen in haar ogen. Mijn God, fluisterde ze, waar ben je al die jaren geweest? Dit was het mooiste wat ik ooit in mijn hele carrière gehoord heb. Clara was nog steeds aan het verwerken wat er net gebeurd was. Het was alsof ze net wakker was geworden uit een droom van 25 jaar, of misschien eindelijk wakker was geworden voor de werkelijkheid na decennia te hebben geslapen. Marcel van Dijk naderde langzaam, duidelijk worstelend met zijn eigen trots en vooroordelen. Begon hij, stopte dan, haalde diep adem en probeerde het opnieuw. Clara, ik moet je mijn excuses aanbieden, mijn diepste excuses. Ik heb je volledig verkeerd beoordeeld. En hij pauzeerde, alsof de volgende woorden vreselijk moeilijk uit te spreken waren, en ik heb je hulp nodig. Toen verscheen dirigent Giuseppe Benedetti, de Italiaanse dirigent van het orkest, aanhorend door de kang, duidelijk overstuur. Wat was dat wat ik net gehoord heb? Vroeg hij, buiten adem. Die stem, waar kwam die stem vandaan? Toen alle ogen zich op Clara richtten, voelde ze opnieuw dat vertrouwde gevoel van de schijnwerpers op zich gericht, maar deze keer was het anders. Er was geen angst, geen schaamte, er was alleen een gevoel van eindelijk op de juiste plek te zijn. Maestro, zei Marcel, nog steeds duidelijk verlegen, ik wil graag Clara de Vries voorstellen, onze nieuwe Violetta. De wenkbrauwen van de maestro schoten zo omhoog dat ze bijna verdwenen onder zijn grijze haar. Scusi, is de signora een professionele zangeres? Waar heeft ze gestudeerd? Bij wie heeft ze les gehad? Clara glimlachte voor het eerst in jaren, geen beleefde of verlegen glimlach, maar een oprechte glimlach, vol met een vreugde die ze vergeten was, dat ze kon voelen. Ik heb hier gestudeerd, maestro, aan het conservatorium, 25 jaar geleden, bij professor Albertini. Albertini, Giuseppe Albertini. De maestro leek het niet te geloven wat hij hoorde. Mamma mia, Giuseppe was mijn leraar in Italië, voordat ik naar Nederland kwam. Hij sprak altijd over een uitzonderlijke Nederlandse studente, met een stem die hij omschreef, als aangeraakt door engelen. Hij zei dat ze voor haar afstuderen was verdwenen, dat hij nooit had geweten wat er met haar was gebeurd. Bent u, Clara de Vries. De wereld leek stil te staan. Clara voelde de tranen in haar ogen branden, maar deze keer waren het geen tranen van verdriet. Het waren tranen van herkenning, van thuiskomen, van eindelijk gezien worden, na decennia van onzichtbaarheid. Ja, fluisterde ze, ik ben Clara de Vries. De maestro naderde en pakte haar handen met een verbazingwekkende tederheid voor een man van zijn omvang. Clara, Giuseppe sprak tot zijn laatste dagen over jou. Hij is 3 jaar geleden overleden, weet je. Maar hij vroeg zich altijd af wat er met zijn piccola usignola, zijn kleine nachtegaal, was gebeurd. Als hij vandaag nog leefde, Madonna, hoe blij zou hij zijn. De emoties, die Clara decennia lang had onderdrukt, vonden eindelijk hun uitweg. Ze huilde daar, in het midden van de kang, omringd door mensen die enkele minuten eerder vreemden waren, en die nu getuigen waren van haar artistieke wedergeboorte. Het waren geen tranen van schaamte of wanhoop, maar tranen van verlichting, van bevrijding, van wedergeboorte. En toen, in een beslissing die iedereen, inclusief zichzelf, verraste, draaide Clara zich om naar de kleine groep die zich rond haar had verzameld. Weten jullie, zei ze, haar tranen afvegend, maar haar glimlach behoudend. Gedurende al die jaren van stilte, dacht ik vaak dat ik mijn kans had gemist, dat het te laat was om opnieuw te beginnen. Maar misschien is het precies het tegenovergestelde. Misschien moest ik dit alles doormaken zodat mijn stem de diepte kreeg die het nu heeft. Ze pauzeerde, kijkend naar elk gezicht om haar heen. Als jullie het mij toestaan, wil ik deze uitvoering niet alleen aan de kunst wijden, maar aan alle mensen die zich onzichtbaar, vergeten voelen, alsof hun dromen een houdbaarheidsdatum hebben. Haar stem was sterk vol doelgerichtheid. En als iemand van jullie een vergelijkbaar verhaal heeft, als jullie iemand kennen die een droom heeft opgegeven, vraag ik jullie om deze boodschap te delen. Soms leidt het leven ons over kronkelige paden, niet om ons te vernietigen, maar om ons voor te bereiden op iets groters. Als dit verhaal jullie net zo raakt als het mij nu raakt, abonneer je dan op ons kanaal,
activeer de meldingen, want samen kunnen we de wereld laten zien, dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen, nooit te laat is om onze stem te vinden. Onze de repetitie die volgde was magisch. Clara kende niet alleen de hele partituur, ze interpreteerde hem met een emotionele rijpheid die elke aria tot een viscerale ervaring maakte. Haar stem had texturen gekregen die alleen tijd en lijden kunnen geven, waarbij ze haar hele techniek uit haar jarenlange opleiding behield, maar lagen van menselijkheid toevoegde, die elke noot lieten resoneren met absolute waarheid. Gedurende de 3 dagen van intensieve repetities, die aan de première voorafgingen, voelde Clara zich alsof ze een droom beleefde, of beter gezegd, alsof ze eindelijk wakker was geworden uit een nachtmerrie, die tientallen jaren had geduurd. Elke ochtend, als ze in het theater aankwam, niet meer als schoonmaakster, maar als de hoofdrolspeelster van de opera, moest ze zichzelf knijpen om zeker te weten dat het allemaal echt was. Het nieuws verspreidde zich razendsnel door de stad. Schoonmaakster wordt overnacht operaster, kopten de kranten. Maar Clara wist dat de waarheid complexer en mooier was dan elke sensationele kop kon vatten. Ze was niet overnacht een ster geworden. Ze was altijd al een ster geweest. Ze was alleen vergeten te schijnen. Op de avond van de première zat de Stadsschouwburg vol. Niet alleen met het gebruikelijke operapubliek, maar met mensen die geraakt waren door Clara's verhaal, die in haar een weerspiegeling zagen van hun eigen sluimerende dromen. In de zaal zaten haar kinderen, Marcus en Letitia, die vanuit hun respectievelijke uithoeken van de wereld waren gekomen om de wedergeboorte van hun moeder bij te wonen. Er was ook Robert van de portier, Maria van de kantine, mevrouw Francisca van de bloemenwinkel, gewone mensen die in Clara de mogelijkheid van hun eigen wonderen herkenden. Tonen de lichten duwden, en de dirigent zijn baton opstak, voelde Clara in diepe rust over haar heen komen. Er was geen nervositeit, geen angst. Er was alleen een gevoel dat ze precies daar was waar ze altijd al had moeten zijn. De eerste aria werd ontvangen met een ovatie die bijna 5 minuten duurde, maar het was tijdens Sempre Libera, aan het einde van de eerste acte, dat er iets werkelijk buitengewoons gebeurde. Clara zong niet alleen de woorden van Violetta. Ze beleefde elke emotie, elk conflict, elk moment van pijn en vreugde van het personage. Haar stem steeg en daalde over onmogelijke toonladders met een gemak dat de wetten van de natuurkunde leek te tarten. Maar het was de rauwe emotie, de menselijke waarheid die ze overbracht, die hele zalen in ademloze stilte bracht. Toen tijdens de pauze kwam Marcel van Dijk naar haar toe, in de kleedkamer, zijn ogen glinsterden van niet geuite tranen. O zei, Clara, zei hij, zijn stem hees, ik moet mijn excuses aanbieden. Niet alleen voor wat er een paar dagen geleden gebeurd is, maar voor al die jaren dat je hier hebt gewerkt en ik je nooit echt heb gezien. Nooit de moeite heb genomen om je verhaal, je dromen te leren kennen. Ik heb je gereduceerd tot een functie. En dat was onvergeeflijk. Clara keek hem vriendelijk aan. De woede die ze had kunnen voelen, was vervangen door een diepgaand begrip van menselijke kwetsbaarheid, van het gemak waarmee we oordelen en beoordeeld worden. Mieper, Marcel, zei ze, zijn naam voor het eerst gebruikend, we zijn allemaal schuldig aan het niet zien van de mensen om ons heen. Ikzelf heb me al die jaren laten zien, als onzichtbaar. Ik ben gestopt met vechten voor mijn eigen zichtbaarheid. Vandaag hebben we allebei iets belangrijks geleerd over het kijken voorbij uiterlijke schijn. De tweede acte was nog krachtiger dan de eerste. Clara had haar ritme gevonden, haar zelfvertrouwen was op zijn hoogtepunt, en haar stem leek vleugels te hebben gekregen. Tijdens Amami Alfredo, haar interpretatie van Violetta's verzoening met Alfredo, was er geen enkele persoon in de zaal die niet ontroerd was. De passie, de kwetsbaarheid, de wanhopige hoop, het zat er allemaal gekristalliseerd in perfecte noten die speciaal voor haar stem geschreven leken te zijn. Maar het was in de derde acte, tijdens de dood van Violetta, dat Clara artistieke hoogten bereikte, die ze zelf niet wist dat mogelijk waren. Addio del passato, dezelfde aria die ze een paar dagen eerder in de Kang had gezongen, kreeg nu epische dimensies. Elk woord was een afscheid
niet alleen van Violetta's verleden, maar ook van Clara's eigen verleden, van de jaren van stilte, van de tientallen jaren van sluimerende dromen. Toen het doek eindelijk viel, duurde de stilte slechts enkele seconden voordat hij explodeerde in de langste overtie uit de recente geschiedenis van de stad-Schouwburg. De mensen stonden als één man op, applaudisserend, niet alleen voor een uitzonderlijke uitvoering, maar voor een menselijke transformatie die ze in real-time hadden meegemaakt. Clara bleef op het podium staan, nog steeds gekleed als Violetta, nog steeds een beetje verdwaald tussen het personage en zichzelf. De bloemen regenden neer aan haar voeten, het applaus galmde door de historische muren van het theater, maar wat haar het meest ontroerde, waren de gezichten in de zaal, verlichte, getransformeerde, hoopvolle gezichten. Toen zag ze, op de eerste rij, een bekend gezicht. Een vrouw van een jaar of 40, met rode ogen van het huilen, hield een eenvoudig bord vast. Dank je wel dat je me eraan herinnert dat het nooit te laat is. Clara herkende haar als een van de schoonmaaksters van een ander theater in de stad, iemand met wie ze af en toe had gesproken tijdens werkconferenties. Op dat moment begreep Clara dat haar reis niet alleen persoonlijk was geweest. Haar artistieke wederopstanding was een symbool geworden, een levend bewijs dat het leven altijd tweede kansen biedt aan degenen die de moed hebben om ze te zoeken. In de maanden die volgden, werd Clara een fenomeen. Niet alleen in de opera-wereld, maar als symbool van vernieuwing en tweede kansen. Ze kreeg uitnodigingen om in theaters door het hele land te zingen, nam een album op dat een bestseller werd, en stond op de cover van tijdschriften die over haar buitengewone verhaal schreven. Maar misschien wel het meest betekenisvolle moment kwam 6 maanden later, toen Clara het instituut haar ontdekte stemmen oprichtte, een organisatie die zich toelegt op het identificeren en koesteren van verborgen talenten bij mensen van alle leeftijden en sociale klassen. Het project begon klein, met gratis zangles in de stad-Schouwburg zelf, maar groeide snel uit tot workshops beeldende kunst, literatuur, dans en theater. Talent kent geen leeftijd, geen sociale klasse, geen houdbaarheidsdatum, zei Clara tijdens de officiële opening van het instituut. Wat wel een houdbaarheidsdatum heeft, is onze bereidheid om onszelf op te geven. En zolang ik een stem heb, zal ik die gebruiken om mensen eraan te herinneren dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen. Het publiek die dag bestond uit honderden mensen die geraakt waren door haar verhaal, van executives die hun corporate carrière achterlieten om artistieke passies na te jagen, tot gepensioneerden die weer gingen studeren en jongeren die de moed vonden om onmogelijke dromen na te streven. Onder hen was Marcel van Dijk, die niet alleen een bondgenoot, maar ook een echte vriend was geworden. Hij had, door Clara's transformatie, geleerd om mensen te zien voorbij hun functies, om het menselijk potentieel te herkennen, waar hij voorheen alleen tandwielen van een machine zag. Weet je, zei Clara, haar toespraak afrondend, die dag, gedurende 25 jaar, geloofde ik dat ik mijn kans had gemist om te zijn wie ik echt was. Maar vandaag begreep ik dat ik niets verloren heb. Ik heb gewonnen. Ik heb levenservaring gewonnen, emotionele diepgang gewonnen, het vermogen gewonnen om harten te raken, niet alleen met mijn techniek, maar met mijn menselijkheid. Soms is de langste weg de weg die ons precies brengt waar we moeten zijn. Terwijl ze sprak, zag Clara in het gezicht van elke persoon in het publiek de weerspiegeling van haar eigen reizen, haar eigen gevechten, haar eigen herreizenis of nog slapende dromen. En ze begreep eindelijk dat haar stem haar ware doel had gevonden, niet alleen om te vermaken of te imponeren, maar om te inspireren, te wekken, elke persoon die haar hoorde eraan te herinneren dat in ons allemaal een lied wacht om gezongen te worden. Het verhaal van Clara de Vries werd een legende, maar niet vanwege de uitzonderlijkheid van haar talent. Veel mensen hebben uitzonderlijke talenten. Het werd een legende vanwege de universaliteit van haar boodschap, dat het leven altijd nieuwe kansen biedt aan degenen die de moed hebben om hun eigen glans op te eisen, dat het nooit te laat is om onze stem te vinden, en dat wat lijkt op een einde, in feite het mooiste van alle nieuwe begin kan zijn. Jaren later,
Wanneer jonge zangers vroegen naar het geheim van haar uitzonderlijke zangtechniek, glimlachte Clara en antwoordde: de techniek kan op elk conservatorium worden onderwezen. Maar een echt transformerende stem wordt alleen geboren wanneer je de moed hebt om niet alleen met je stembanden te zingen, maar met elk litteken, elke traan, elke vreugde die het leven in je ziel heeft gegraveerd. En zo bleef Clara de Vries zingen, niet alleen op de podia van de wereld, maar in het leven van elke persoon die durfde te geloven dat het mogelijk was om opnieuw te beginnen, dat het mogelijk was om jezelf te herontdekken, dat het mogelijk was om de diepste stilte te transformeren in het mooiste lied.